uitleggen. Zodanig dus, dames en heren, naar de prijsuitreiking krijgt u de clinic, de illustratie van Johan van der Gaan met 2 ruiters. En hij zal in die clinic de link leggen tussen Volkenwijk en sport. Daar aan de hand van de beide ruiters ook de nodige voorbeelden bij geven. Wat is nodig voor ons volk om een goed sportmaat te vormen? We zijn bijzonder blij dat Johan aan de lijn is gevonden om zodanig dus met de beide ruiters die demonstratie te geven. Daarna dus de klasse 6. Dan krijgen we een presentatie van het dressuurcollectief en dan gaan we bouwen voor het bestuurder. Voilà, dat is wat u tot aan 6 uur nog wacht. Dus dames en heren, de naam van de 4e wedstrijd KNLS Kerlingen VMB competitie 2012-2013. Meest Charmeur met een ongelooflijke puntentotaal van 94,5 en halen die samen met Emily Scholters. En namens de jury brengt mijn grootste broer de felicitaties over. Geen idee, dames en heren. Ik heb het u gezegd, groot voor in de circuittechniek. Nu hebben wij na 25 jaar moeten meer verbinding leggen tussen water, energie en bodem. En de verbinding wordt ook zichtbaar gemaakt door de heer de Pol namens VNB. We brengt de felicitaties over aan niet alleen Emily, maar ook aan Jeroen, die als team dit resultaat hebben behaald. En de voorzitter van de Noord-Nederland de felicitaties. En natuurlijk ook de stalmaat van de Staalservice Zuidbroek. En dan zijn we toe, dames en heren, aan de ereronde van deze geweldige Charmeur Emily Scholters.